Het principe achter waterstofenergie is eigenlijk vrij eenvoudig. Je hebt een brandstofcel, dat is een soort accu. Nou, die laadt zichzelf op als er waterstofgas in wordt gebracht. Dat levert stroom op wanneer het met zuurstof reageert. Nou, dat is dus de brandstof. En het enige wat als restmateriaal overblijft, is een beetje water. Dit principe vormt de basis voor het bedrijf Nextech, dat in Groningen een proefopstelling heeft gemaakt voor waterstofcellen. Nou, AkzoNobel levert dan de waterstof en die krijgen de stroom weer terug. Jan Piet van der Meer is directeur marketing en verkoop van Nextech. Hij geeft geen toestemming voor het filmen van de echte productielijn, want de concurrent kijkt mee. Maar bij het teststation mag wel een camera. Dit is een zogenaamd elektrochemisch proces, waarbij de waterstof met zuurstof in reactie komt en daar komt elektriciteit en warmte bij vrij. Kijk, zoals je ziet, het apparaat zelf produceert helemaal geen lawaai. Hè? Want het brandbare waterstof wordt omgezet samen met de lucht in de zuurstof in water. En bij die reactie komt de energie vrij en die energie wordt als stroom wordt dan weer afgegeven. Je kunt het bijna niet mooier verzinnen. De brandstofcel is geruisloos en schoon. Maar je ziet dus, het is, ja, behalve water produceert het apparaat zelf eigenlijk niks. Dat is eigenlijk het enige wat het ding doet. Ik loop even naar boven, want dan kunnen we laten zien wat wij maken en hoe we het maken. Ik denk dat het aardig is om het principe in ieder geval aan te tonen. Ik zal even het licht uit doen, dan kunnen we het beter zien op de presentatie. Ik moet overigens me excuseren voor de ruimte die toch wel aan de bescheiden kant is. Maar dat komt, we hebben ons geld tot nog toe aan technologie uitgegeven en niet aan gebouwen en dat soort zaken. Vandaar dat we nog wat eenvoudiger huisvest zijn. Nextech maakt stacks, oftewel opeenstapelingen van brandstofcellen. Zo'n brandstofcel wordt wel eens vergeleken met een accu, maar werkt toch anders. Een brandstofcel is in feite niets meer dan een accu. Het grote verschil met een accu is, een accu heeft energie erin zitten. En bij de brandstofcel komt de energie van buiten. Die zit namelijk in de gastanks of de lucht die hij naar binnen haalt. Maar je vraagt je zo langzamerhand toch af, hoe ziet hij er nou in het echt uit? Ja, ik heb er daar een staan op tafel. En dan opeens blijkt de brandstofcel een tilbaar ding dat zomaar op tafel gezet kan worden. Dit is een stack zoals wij die maken en afleveren. Keurig in een stevige blauwe doos. En wat u hier ziet, dit is een 20 kilowatt stack die uit 120 celplaten bestaat. En dit ding gaat de wereld op zijn kop zetten? Ja, dit is het apparaat wat de wereld op zijn kop gaat zetten. Omdat 20 kilowatt uit zo'n klein doosje, dat is gewoon een goede prestatie. En dus dat betekent dat je hier in feite met dit huis zou je 20 huizen kunnen verlichten en van elektriciteit kunnen voorzien. De productie voor bussen en vorkheftrucks komt langzaam maar zeker op gang. En de prijs per kilowatt is aan het zakken, van 40.000 euro naar 1.000 euro. Nu nog naar de 100 euro en de prijs is interessant voor auto's. Maar wat hier in deze markt moet gebeuren is dat we aantallen volume gaan maken. En dan komen wij inderdaad uit op die prijs van die automotor. Maar zolang het dit soort Hoe lang gaat dat nog duren? Dat is een hele goede vraag. Dat het gaat komen weten we zeker. Wanneer weten we niet. Maar wij verwachten zoals de zaken nu gaan dat we circa 2010 dat we onder de 100 euro per kilowatt zouden moeten kunnen komen. En dat is concurrerend? Dat is concurrerend, ja. Maar voorlopig staan de waterstofflessen van Nextech nog op een donker industrieterrein aan de rand van Arnhem.